Hoe zit het? Strak? Een beetje wat losser pakken. Kun je altijd opvullen met schuim als het los is. Wat ben je er eigenlijk precies aan het doen? We zijn de maten op het nemen van de hoofden. Want er werden nieuwe koolbakken aangeschaft. En dan moeten we eerst even de omtrek meten. Voordat ze besteld werden, dat ook iedereen de goede maat krijgt. En dat is gelukt nu? Met haar ben ik nog even bezig, want ze hebben een paardenstaart. Ja. En het elastiekje zit net op de randje hoe je moet meten. Dus de paardenstaart moet gaat leger komen. Ja, dus dan Anders krijgen we een foute maat. Ja, daar moesten we wel overal rekening mee houden. Ja, ik moet van tevoren vragen of ze de staart in of uit de koolbak laten. Want dat kan een beetje schillen. En een bril bijvoorbeeld? Nee, dat heeft geen invloed, want de koolbak komt altijd tot boven de wenkbrauwen en boven de oren. Dus de bril is niet van toepassing. Vind je dat niet een beetje akelig zo, het op de kop? Nee. Spannend? Nee. Maar het ging wel heel snel bij dich, zuif ik. Het paste direct, hè? Ja. Dus dan kent ze nu van de zomer met zo'n, ik mag niet zeggen muts, hè? Dat heet anders, hè? Een koolbak. En een koolbak is zo'n... Koolbak? Koolbak. Dus daar zijn we dicht in de optocht met komend jaar. Ja. Nou, ik ben benieuwd, want er staat nog een hele rit te wachten, hè? Ja, ik moet nog heel gaan meten. Ja, ik moet nog heel gaan meten. Ja. De kleermaker van de schutterij. Wat doet die kleermaker voor de schutterij? De uniformen maken en aanpassen wanneer nodig. Dus zorgen dat iedereen netjes in het pak blijft. Vandaag is zo'n moment hè, dat de leden van de schutterij naar het schutterslokaal komen. Ja. En dat eigenlijk gekeken wordt of de uniformen nog passen. Waar let u dan op? Ze moeten er zich eerst en vooral lekker in voelen. Alles moet ruim genoeg zijn, ook niet te ruim. De jeugdleden die gegroeid zijn, moeten we vaak op zoek gaan naar iets anders wat past. Omdat ze eruit gegroeid zijn. En we zijn pas tevreden als het klaar is. Ja. Nou kan ik me voorstellen, hè, dat het is nou winter, dus het is wat kouder. Maar als je nou van de zomer in het uniform loopt, in bijvoorbeeld zo'n optocht, dan is het natuurlijk wel behoorlijk warm. Dus misschien is het toch handig als het wat losser zit. Het moet zeker geen corset zijn, het moet niet te strak zitten. En zoals je zegt, als het in de zomer warm is, dan is zo'n pak, zo'n uniform, dat is warm. Maar als het heel warm is en je hebt een t-shirt aan, is het nog steeds warm. Dus, als we nou gewoon eens even kijken naar zo'n uniform. Hè. Ik pak er gewoon even eentje bij. Ja. U maakt die uniformen ook. Hoe lang ben je daar nou bijvoorbeeld mee bezig? Lang is? Ik ben nooit aan één pak bezig. Ik werk altijd in series. Daar bedoel ik mee. Ik maak er een aantal in de pas nadat ze gesneden zijn. Want wij maken maatwerk. Dus ik maak nooit een jas klaar. Ik maak een jas, ik snij een jas nadat de persoon gemeten is. Die wordt met rijgdraad in elkaar gezet, om het simpel te zeggen. Dan wordt die de persoon aangedaan en wordt die netjes afgespeld en bekeken of alles goed is. En dan wordt die afgemaakt. Nou, dan bent u daar toch wel de hele tijd mee bezig, ja, hè, met het uniform. Zeker. En de broek komt er dan nog bij? Best wel, hè. Zijn er nou veel dingen op zo'n ochtend zoals vandaag waarvan u zegt van, ja, die moeten toch aangepast worden? Hier bij deze schutterij in Eidse is dat meestal veel, omdat ze veel jeugdleden hebben. En die groeien, hè, dat is bekend. En met jeugdleden hebben we het over zelfs lagere schoolkinderen. Dus dan is er wel wat aanpaswerk. Maar u zorgt er in ieder geval voor dat ze tijdens het OLS dit jaar er weer fantastisch bij lopen. Ja, zeker. En ik denk de bedoeling een beetje vroeger, want er zijn al schuttersfeesten voor het OLS. Ja, inderdaad. Nou, ik kijk er nog heel even met u mee. Goed. 15e maart. Ja. Ja. Oh, zo. Dat hebben we gezegd. Ja. Henk Jans, ja. Ja, dat ben ik. Kien. Ja, we zitten nu al een beetje te strak, maar we zullen net te los. Hoi allemaal. Ook net hebben ze bij dicht het hoofd opnieuw gemeten, hè? Moet je dat zo zeggen? Ja. De vroeg al of het te groot wordt, ja, dat zou je best kennen. Ja. Het is gegroeid, hoorde ik. Ja, maar het is als er een beetje in de optocht, als het net zo is en het zit lekker, dan weet je ook zeker dat er niet afvalt als er het Halloween zijn of zo. Hè. Jullie doen eerder jaar die kostuums opnieuw aanmeten?
Ja, als je gegroeid bent, dan moet er misschien wel wat vermaakt worden. Dan, in de breedte of in de lengte, weet je. Ja. Nee, maar ik bedoel, dat heeft nu niks te maken eigenlijk met het OLS in die zin. Nee. Jullie doen dat eigenlijk ieder jaar. Ja, we doen eigenlijk ieder jaar kijken dat iedereen er netjes op zit. Dus er zijn nog jongeren, ja, die groeien nog een beetje. Ja, dan werd het aangepast dat de box ook gelegen is, dat het netjes aansluit op de show en zo. Ja, vooral omdat jullie veel jeugdleden hebben, ja, die vaak in januari pest het pekske nog, laat ik eens zeggen, pekske is voor de carnaval. Hè? Ja. Maar is vaak in januari dan past het kostuum nog. Maar ja, in een half jaar tijd groeien die, ja, wat dan? Ja, ik gooi ook. Denk ik moeten ze of een aanpassing doen of ze krijgen een nieuw pakje. Dus ja, dat ligt eraan. Kijk, we hebben dus heel veel daar hangen al. Dus we hebben van alles. Dat is een beetje uitzoeken. Ja, ook dat. Ja. En in de eerste geval ja, moet er gans nu gemaakt worden. Ja. Ja. Nu steeds nu achter in de rie. Ik zal dich langzaam naar voren schuiven. Hè. Ja, gelukkig. Dan, ik heb voorrang. Ja, dan kan ze zo meteen misschien iets anders aangeven. Of ze zeggen, nou, dit is goed, dus dan kan ze weer een jaar te voet. Ik ben benieuwd. Ja. Ja. Boven gaat hij nog wat krap zetten. En voor de rest gaan we kijken. Dan liet je het wel. Ik denk, als ik kijk met de trui en je onderaan. Ja, maar is toekomst. Ja, is het. Moest ze wel lang stil blijven staan, hè? Vind je niet erg, hè? Nee, Hoe is dat, zo'n nieuwe broek passen? Spannend? niet echt. Niet erg. Een beetje te groot, hè? Nou, weet de kleermaker weet wel hoe hij dat moet oplossen, denk ik. Hè? Ik denk het wel. Dit is niet de eerste keer, hè, dat je een kostuum aangemeten krijgt. Nee, Vorig jaar ook gehad. nee, toen was ik koningin. Dan heb je wat andere kostuum. Heb je toch een ander kostuum gehad? Hebben ze dat ook speciaal voor jou gemaakt? Ja, En hoe was dat? Mooi? ja, ik vond het wel mooi. Nou, het jasje nog, denk ik, hè? Wil je even afwachten. De live met dat gaat. Dit wordt een echte uitdaging, hè? Want het is alles, hè? De jas, de broek. De broek, ja, alles. De muts heb ik net, of de koolbak is net gemeten. Ja, en dat is... Dat zijn nog een moord voor mij. Ja, toch nog. Ja, maar in de zomer wil dat wel eens uitzitten, hè? Ja, maar daarom moet ik gewoon een kaal cupje, hè. Dan past dat beter. Hè. Ja, dat scheelt, maar dat lidst ook beter. Ja. Ook dat, ja. Maar dit is de eerste keer dat ze dich in kostuum Nee. Ik heb eerder ook wel een keer een uniform aangehad, een paar jaar geleden. Ja. Toen ben ik er even met gestopt en net na de corona ben ik weer lid geworden. Ik ben even een jurkje tussenuit geweest volgens mij. Dus, ja. En dat was, had jij toen een reden waarom dat gezegd van... ik had er even... heel klaar met? Ja, een beetje. Ja. Ja, dan is dit natuurlijk wel een goed moment om weer in te stappen. Ja, daarom, vooral nu komend jaar, hè? Ja. Druk jaar in ieder geval. Ja, heel druk, ja. Je hebt lang tijd nodig om een jasje te vinden, hè? Ja, volgens mij hebben ze het niet. Nou, hij is wel heel erg driftig met het schrift en met het metlint, heet dat geloof ik, hè? Ja, en druk en bladeren in het boek. Het grote boek, hè? Ja, lijkt een beetje Sinterklaas, hè? Tja, en nu? De koning. De koning, dat hebben ze net. Dat is best bijna verstruikeld, denk ik. Ja. Oh, daar zit er. Het er ook al aangebeten. Ja, er zijn
hoofdomtrek heeft er gemeten. Ja. Ja, ik heb nog hoop. Heb je nog hoop? Ja. Hoop in welke zin? Dat het niet zo'n dikke kop is als voor mij. Is dat dit jaar gegroeid? Ja. Ja, dat kan ook goed betekenen. Ja, er is natuurlijk heel veel ingekomen nu met de oude Limburger machine. Ja, laten we een beetje over, hè? Ja, het is fantastisch, maar ja. Nu met de kleine, dat kreeg dan zien de steek, wat zo dat ze zich keuring heeft geschoten. Ja, kijk eens, we hebben de koning hebben we erbij gekregen. Heb je zich ook al aangemeten gekregen vanmorgen? Nee. Nee? Wat voor op die hoofd te zetten? Ja, hoofd te meten. Ja? Ja. En er is natuurlijk ook nog een pak voor de koning, hè? Heb je dat ook al? Nog niet. Wanneer kreeg ze dat dan? Ja, voor het doorles, hè? Ja. We doen meten en dan krijgen we dat in april mee. Oh, dan ook nog een beetje. Want ja, natuurlijk, hij zal het komend half jaar natuurlijk nog groeien. Ja, dus, daar moet je een klein beetje op inspelen. Ja. De moord zal een beetje aangepast weer op half centimeter of zo. Dat iets geschroeid, ja, maar het zal wel metvallen. Maar ik heb eigenlijk nog één vraag aan dich. Nog één vraag heb ik aan dich. Dich was koning. Toen hebben we elkaar gesproken. En toen vond je dat helemaal niks, hè? Ik vond het niet zo leuk. Nee, maar nu vind je het toch wel leuk, hè? Ja. Ja, dit is echt gewoon extra op dich letten, hè? En de koningin er nog bij. Die kijkt zo een beetje van, hoor ik er ook bij, kom koningin. Ja, tuurlijk. De koning en de koningin. En de koningin krijgt natuurlijk ook een mooi kostuum. Denk ik toch? Zoals niet zo in de optocht lopen, hè? Nee. Maar vind je het allemaal ook nog een beetje spannend of zo? Nee. Helemaal niet spannend? Ja. Oh, gelukkig. Maar ja, dat moet ook wel, hè? En een prachtige koning en een fantastische koningin. Ja, die moeten straks toch gewoon de show stelen, hè? Ja, dat werd fantastisch. Je kunt niet trots zijn eigenlijk als vader zijn. Is er los? Ja. De tuintroet. Dat is wel helemaal uniek. Dan moest je dus, waar is er de roet? Ik deed gewoon naar achter en toen ging de roet. En waar is er de roet? Moest je zo doen? Och joh, wat een gaat. Ja, dat gaat wel even. Dat moest je goed bewaren, hè. Dat moest je goed bewaren. Dat denk je zo van, weet je nog ooit, toen was ik bij de chatterie. En toen vroeg me geen misschien hoeveel me de tuintroet. Ja. Kom maar zien op camera. Nou, dat heeft nog nooit nemen schat. De tuin op televisie. Want daar vind ik inderdaad geen stijl. Ik vind ook geen stijl dat ze het zo terug binnenbrengen, maar goed, dat is niet aan mij. Maar het zal mogelijk doen. Nou, kom maar hier, hè. Blijf. Ja? Oh, dan gaan we eerlijk mee. Ja,